Vast liggen start. Voilà, we zijn begonnen. Gaan we dat over de phone doen? Nee, de Singularity dus. Ik moet er even bij vertellen, hoe ben ik daar ook gekomen om dat te doen? Wel, ik had nog geen onderwerp voor Barcamp en ik was een heel interessant boek aan het lezen. En ik denk, waarom niet daarover? Want ik heb het de afgelopen weken ontzettend druk gehad, dus ik heb geen schoon presentatie kunnen voorbereiden met PowerPoint slides. Maar dat is niet erg, want er stonden genoeg coole ideeën in en daar wil ik het dus even over hebben. Ik heb ook een paar boeken meegebracht die daar zo een beetje mee te maken hebben of over gaan, maar daarover zoiets meer. Misschien eerst even uitleggen wat die Singularity, zoals ze dat noemen, wat ze daarmee bedoelen. De term komt eigenlijk uit de wiskunde, blijkbaar, want dat wist ik zelf ook niet. En dat beschrijft het punt waarop een functie die naar het oneindige dieppunt schiet en waarop dat die onberekenbaar wordt. Waardoor er gekke dingen beginnen te gebeuren met de eigenschappen daarvan en waarmee dat je het verdere verloop van de curve niet meer kunt voorspellen. Nu, wat heeft die Singularity te maken met geeks en technologie en zo? Wel veel. Blijkbaar zijn ze er al van in de jaren 50 over aan het denken. Toen dat de computers een beetje serieus powerful begonnen te worden en sneller en goedkoper. Wat natuurlijk naar de maatstaven van vandaag gemeten relatief is. Maar daar gaat het dus eigenlijk over. Waar komt het op neer? Er zijn een aantal mensen, filosofen en wetenschappers en zo, die naar de evolutie van een hele hoop dingen kijken. Zowel op kosmische schaal van de Big Bang en hoe snel daarna vormen zich dan sterren en hoe snel daarna vormen zich dan planeten, als biologie, van hoe gaan we van simpele levensvormen die zich voortplanten, eencelligen en zo, tot meercellige organismen, tot hogere en hogere complexiteit, naar intelligent leven met zenuwstelsels en zo. Die evolutie, daar zitten altijd een aantal breekpunten in, van wanneer kun je spreken van intelligentie, wanneer kun je spreken van leven, wanneer kun je spreken van intelligentie die gereedschap gebruikt en zo. En die breekpunten die lijken blijkbaar steeds sneller op elkaar te volgen. En het lijkt er ook op dat die elkaar beïnvloeden. Dus doordat mensen gereedschap kan gebruiken, bijvoorbeeld, begint de intelligentie ook toe te nemen en ontwikkelt zich kort daarna het schrift. En als het schrift er eenmaal is, dan is het geen verre stap meer naar een drukpers. En als een drukpers er is, plotseling beginnen ze met computers en... Ik weet het niet. Ik weet het niet. Is het loopt daar het gevaar dat je te dicht erop zit? Ja, dat is... Dat we nu de dingen allemaal als breekpunten zien, terwijl ze eigenlijk geen breekpunten zijn. Dat heb ik mij ook aan het afvragen geweest, maar ik denk dat er nu wel veel meer gebeurt dan, als je naar de eerste miljarden jaren van het universum kijkt, wat we erover weten. Ik zou toen niet geleefd willen hebben, want dat was boring. Er was niks te doen en nu gebeurt er altijd maar sneller en meer nieuwe dingen. Dus het kan wel zijn dat we er dichterop zitten, dat we er meer van weten, maar voor miljarden jaren op aarde waren er geen mensen. Wij zijn de laatste 100.000 jaar of een paar 100.000 jaar ontstaan en zie wat we nu al hebben, t-shirtjes met Barcamp op en zo. Die eerste die eencellige die op de zee gerookt, die zal dan nooit... Dan maak je wel de mens het centrum van het universum. Nee. Het wordt nog interessanter. Want zelfs de mens, volgens die theorieën, is een voorbijgaand fenomeen. Voorbijgaand, die eencelligen die bestaan ook nog altijd. Maar die zijn niet meer top of the ladder en volgens die Singularity gedachte gaan wij dat ook niet meer zijn over x jaar. En die x jaar, dat ligt dus, als je die filosofie doorknikt, eigenlijk helemaal niet zo ver niet meer in de toekomst. Want het gaat altijd veel sneller dan dat mensen denken. Dus wat is de laatste verwachtingen van dat? Er zitten een paar zeer specifieke voorspellingen in die boek van Ray Kurzweil, dat daar staat de Singularity is neer. Die is aan het kijken geweest naar de evolutie van de computer. Zoals dat je weet, 50 jaar geleden, de computer, dat was groot als deze zaal en dat had evenveel rekenkracht als een HP Pocket zakrekenmachientje en misschien zelfs minder. En dat kostte een paar miljoen dollars en nu zo'n pocketmachientje dat kreeg je bij een weerloos cornflakes bij wijze van spreken. Dus die dingen worden kleiner, sneller en goedkoper.
En hij is met grafieken aan het kijken geweest naar hoeveel rekenkracht kan ik nu kopen voor $1000. En als je die grafiek bekijkt, dus niet alleen rekenkracht, maar ook opslagcapaciteit en snelheid en wat weet ik allemaal, dat dus exponentieel goedkoper wordt. Dus voor diezelfde $1000, ik weet, mijn eerste computer was een Amiga 500. Daar stak een halve meg geheugen in. En als we een harde schijf kochten, dat was 40 megabyte. En er zit nu meer in mijn telefoon. Hè. En mijn telefoon heeft niet zoveel gekost als die Amiga in de tijd. Voor hetzelfde geld als ik de Amiga gekocht toen, heb ik nu al een serieuze bak die 2000 keer meer geheugen in en zo. En een processor die 1000 keer sneller is. 10 jaar tijd. Hè. Dus als die kerel die exponentieert nog een beetje verder en die gaat ervan uit, ook met zo'n back of the envelope calculations of serviette calculations, dat dus binnen een jaar of 10, 20, dat je voor $1000 het equivalent van de rekenkracht van een menselijk brein hebt en dat je binnen nog 10 jaar later het equivalent hebt van meerdere duizenden menselijke breinen en dat het van daaraf niet meer te voorspellen wordt. Ook omdat, hoe gaat dat dan interageren met mensen? Daar valt weinig over te zeggen, maar eerst en vooral gaan we onze eigen intelligentie daarmee versterken, zoals hij aanhaalt. Ja, wij gebruiken nu ook het internet al. Als je Google hebt, op een PDA en je loopt er iets rond. Je hebt toegang tot alle kennis ooit verzameld over obscure onderwerpen. Iets dat 20 jaar geleden, als je dat had gezegd, ik ga een machientje in mijn zakje zitten en ik kan daarmee opzoeken welk karakter uit Shakespeare dat een bladzijde 23, weet ik veel, of het bruto nationaal product van Zimbabwe, of alles wat je maar wilt weten. Ze hadden gezegd, hey koekoe. En dan ze hadden gezegd, ja dat internet, we gaan dat bouwen en we gaan daar, ik weet niet hoeveel miljard pagina's dat er ondertussen al in Google in zitten, maar ze dus 10 jaar geleden hadden gezegd, of pak nu 15 jaar geleden hadden gezegd, van het een of ander centraal planbureau van we gaan dat bouwen, dan hadden ze gezegd, oei, 10, 15 jaar, dat gaat belangen niet genoeg zijn, we gaan over budget gaan, we gaan een bangelijk grote organisatie in het leven roepen en als ze het zo hadden gedaan, had het er nog niet geweest. Dus, maar toch spontaan zelf organiseren, factoren die elkaar hebben beïnvloed, waardoor het allemaal sneller en sneller ging. Komt er plotseling toch tot zo'n gigantisch wereldwijd netwerk waar al die dingen ineens waar zijn. En dus kijken ze verder. Kurzweil onderscheidt dus 3 belangrijke gebieden waarin dat die evolutie impact gaat hebben, namelijk AI, computers, artificiële intelligentie, ook gentechnologie en nanotechnologie. En dan begint hij dus van die science fiction-achtige veronderstellingen te maken van we gaan dus direct interfacen met onze computers. Dat is een droom van elke geek. Dus met die mensen dat toetsenbord gewoon Google searches denken en heel de dag op je werk porno's kijken terwijl bijvoorbeeld, maar er zijn ook nuttige applicaties. Met die gentechnologie en nanotechnologie gaan we dus ook het menselijk lichaam langer gezond en hij zegt zelfs dat er geen reden zou zijn waarom dat mensen dan nog zouden moeten sterven als je gewoon die dingen kunt fixen. Het klinkt allemaal way out there, maar ik vind het toch interessant, vooral als je kijkt naar de bewijzen die hem verzamelt van hoe dat andere evoluties ook leken eerst van Jesus, dat gaat zeker 50 jaar duren eer we dat hebben en 10 jaar later is het de realiteit. Het ontcijferen van het menselijk genoom is ook zo'n voordeel dat hem aanhaalt. Toen ze erom begonnen dachten ze, shit, dat gaat hier minstens 50 jaar duren eer we die allemaal op elkaar hebben gepuzzeld. Ze hebben het ook minder dan 10 jaar gedaan, omdat tijdens die 10 jaar de computers 1000 keer sneller zijn geworden, bij wijze van spreken. Dus dat zijn die effecten. En dus als we nu gaan kijken van sterfelijkheid overwinnen, dan volgens Kurzweil ook is het een intuïtief zicht op de geschiedenis is lineair. Dus wij denken, tegen het huidige tempo van de wetenschappelijke ontwikkeling, misschien over 50 à 100 jaar, geen kanker, geen AIDS niet meer, geen honger en weet ik allemaal, misschien dat ze dat over 100 jaar hebben. Maar dan houden wij geen rekening mee dat ze over 10 jaar computers gaan hebben die 1000 keer sneller zijn dan nu.
dat ze misschien 1000 keer kleinere nanotech hebben dan we nu hebben. En dat die dingen elkaar... Denk je niet dat je nu ook lineair denkt? In een kwadraat, ja. Denk je niet dat een breekpunt niet is computers die sneller worden en dus makkelijker één computer met AI, maar dat bijvoorbeeld een internet een breekpunt is dat nu AI op het internet als connectie tussen computers? Nee, inderdaad, dat is dus ook wat hem zegt. Dus die versnellende invloeden versnellen elkaar. Dus, en gaan ze blijven versnellen. Ja, dat is met zo'n evolutie die op een bepaald moment... Dat is ook de dingen die hij heeft er ook grafieken over. Als er dus een nieuw paradigma komt, van we hebben een nieuwe techniek om iets helemaal anders te doen, kom, we schakelen over van vacuümbuizen op transistors, dan heb je heel even en dan levelt dat af. Maar dan komt het volgende paradigma eraan, dat ze mee hebben ontwikkeld door dat nieuw paradigma te gebruiken. Met die transistorcomputers hebben ze dan de eerste chips bedacht, dan ging het weer plotseling. In meer trapsrakket. Ja, een meer traps evolutie. En het ding is, als je dus ergens op zo'n trap zit, je kunt moeilijk verder kijken wat er gaat komen. Ja. En dus daar, kijk er maar, ik vond dat voldoende fascinerend, dat idee, om dat hier even op Barcamp uit te leggen. Ik heb er nog 2 andere boeken over meegebracht die dat ik ook recent heb gelezen en die er wel wat mee te maken hebben. Het ene is An Army of Davids van Glenn Reynolds, misschien bekend als dieinstartpubliek.com. Die kerel is een professor in de rechten die op zijn eentje blogt tussen zijn lessen en zijn examen verbeterd werk door. En die vent haalt op zijn eentje 100 à 200.000 page views per dag. Die vent die een... De vent heeft daar blogads op staan en zijn tarieven zijn niet van de koers. Volgens mij verdient je $10.000 per dag of zo, of per maand met zijn blog minstens. Maar dat is dus niet zijn dayjob, dat is zijn hobby. Maar die heeft dus ook geschreven over hoe dat zo van die netwerkeffecten en het goedkoper worden en sneller worden van technologie dingen mogelijk maakt die dat 20 jaar geleden ondenkbaar zijn. Ik vind, alleen al dit evenement, hier lopen 50 mensen rond met meer broadcasting power en digitale camera's en video en netwerkverbindingen dan de meeste nationale omroepen 30 jaar geleden hadden. En dat kost hier misschien $1000, $2000 of euro. Of misschien er zijn mensen die altijd met duurdere kit rondlopen, maar dat zal niet veel meer zijn dan een paar duizenden euro's. Terwijl om dezelfde capaciteit te hebben 10, 20, 30 jaar terug, moest je al een mega organisatie zijn met bakken geld en bakken mensen die dat allemaal konden bedienen. Want zo'n clunky camera, dat was ook niet van de poes. Dan moest er nog iemand hebben die zonder fouten kon spreken, die ervoor kon staan. Nog iemand dat geluid moest bijregelen en nog een kameel met een satelliet. En nu is dat gewoon iemand met zijn Nokia N90, even de sponsor plezier doen, snap en een betere kleurfoto dan dat de VRT, toen noemde dat wat meer 30 jaar geleden kon maken. Een bedenking die ik mij daarmee maak is, leg je niet een nadruk te veel op technologie, zie je nu niet meer een evolutie dat technologie minder om de technologie te werken, maar om het faciliteren van mensen. Wat bloggen is, wat broadcasten vroeger was, draaide rond, je moet de technologie hebben. Het draait nu meer rond de technologie, gaat op de achtergrond. Het wordt makkelijker, het wordt laagdrempeliger. En de kracht zit bij de mensen, daar zit daar zit het gevaar. Het is toch de gevaar om die singularity te stoppen. Als je nu, ik vind toch wel het beste voorbeeld wat er de laatste tijd geblogd wordt om de discussie over wat is nieuws bezig en welke richting gaan ze uit. Dat is een interessante vraag die alleen maar te wijten is omdat we allemaal die broadcast en mogelijkheden hebben om al die broadcasts te raadplegen. Bij de niet enkel TV1 en TV2 en dan VTM en dan de 4 soorten nieuws en die op de satelliet en ook nog een keer internet met alle mogelijkheden om te lezen. Binnenkort heeft iedereen zijn eigen privé-tv-station. Ja, maar wat is het resultaat? Welke richting gaat uw informatie uit uiteindelijk? Ja, het gevoel dat ik heb is dat een begin is van de doodstrijd van de traditionele media die leven rond massale audiences. Wat we nu krijgen is, het is onmogelijk om nog een massaal publiek te hebben. Je krijgt niche publiekjes die een volledig versplintering. En die traditionele media
die leven van een groot publiek. Daar is een businessmodel opgebouwd op advertenties naar een groot publiek. En wat ze nu doen, ze merken dat dat stilvalt. En met alle mogelijke middelen proberen ze ook dat groot publiek te halen door sensatie. Want dat gaat ook. Het gaat dus niet alleen over media en technologie. Reynolds schrijft bijvoorbeeld ook, en dat vind ik persoonlijk een heel geinig voorbeeld, over bierbrouwen. Dus hij geeft het voorbeeld aan van Amerika. Hè. Er is ook zo de Amerikaanse Interbrew, ik weet niet hoe die dan noemen, maar die hebben ook zo allerlei kleinbrouwerijtjes opgekocht en geconsolideerd. En omdat zij op grote schaal konden werken, konden zij goedkoper werken en konden ze al die anderen wegconcurreren. Maar moesten ze wel naar de grootste gemene deler in smaak produceren. En dus met het gekende resultaat dat ze daar als grote biermerken alleen maar piswater hebben. Hè. Laat ons eerlijk zijn. En daar is toen een reactie tegen gekomen. Microbrewing, omdat het materiaal en de apparatuur en zo en de beschikbaarheid daarvan goedkoper en goedkoper werd. En dus ook mensen die gewoon in hun badkuip hun eigen Grand Cru trippel zitten te brouwen. Maar ze hebben daar dus wel de apparatuur en de middelen voor en er is daar zo'n heel cultuur ontstaan over weg met die grote bieren, we brouwen ons eigen spul omdat we het kunnen. Hetzelfde met garagebandjes. Als jij iets wou uitbrengen 30 jaar geleden, je giet maar een platencontract te versieren, je moet bij een groot label gaan, want zo'n studio kost geld en wat wil je. Nu wat heb je nodig? Een laptop, een mengpaneel en een accountje ergens waar je wat gigabytes aan mp3's net kunt zwieren. Voor minder dan €2000 zijn die gesteld. Hè? En je zet je eigen publicity aan het doen. En zo haalt hem dus een hele rest voorbeelden aan van hoe dat individuen meer en meer power krijgen door... Ja, maar dat zijn precies toch wel slinger voorbij. Omdat je hebt eerst die klaanschaal. Bij dat bierpraten, je hebt dat ook trouwens bij die muziekstudio's. Vroeger had je 2000 bloemslabels in een trek van Louisiana alleen. En dan wordt het allemaal inderdaad geconsolideerd en dan gaat dat terug. En dat zijn gewoon, denk ik, efficiëntieprocessen die dat ja, maar dus, inderdaad, gecombineerd met die snellere vooruitgang, krijg je dus ook op kleinere schaal efficiëntiedingen die grote mannen niet meer kunnen volgen. Wat hem daar dan ook bijvoorbeeld van aanhaalt is, want dat is de keerzijde van de medaille. Jij kunt die perfect mega-terroristische aanslagen doen met een klein budget. Hè. Je kunt dat downloaden op internet, hoe dat je dat moet doen en alles. Maar hij brengt er dan weer tegenin dat de mensen op zich ook weer krachtiger en meer middelen ter beschikking hebben voor zo'n mensen op te sporen. En voor in geval van een ramp of toestand via allerlei communicatietrucjes, informatievluchten verspreiden. Allee, de eerste beelden van de metro-aanslagen, dat was ook sms'jes en mms'jes en zo. Dus het heeft ook zijn downside, ook nanotechnologie. De grote schrik er dan is dat er dan iemand een of ander nanovirus of nanowapen maakt dat alles in grijze brei verandert. Maar eens dat nanotechnologie zo goedkoop is dat je dus nano dingetjesmakers in je garage kunt hebben, bij wijze van spreken, voor €1000. Maar dan gaan er ook mensen op staan die in hun garage anti-nanomakertjes beginnen te maken. Dus ze worden alle twee. En daar gaat die een Army of Davids over, dat individuen meer en meer power krijgen en dat de era van de big dinosaurs, dat die adapt or... Dat vind ik ook nog zo'n ding, want inderdaad, de dinosaurussen die zijn uitgestorven, maar haaien die zijn al millennia niet meer geëvolueerd. En die beestjes die doen het nog altijd goed. Nee, dat is waar. In die evolutie van die Singularity toestanden, daar zegt hem ook, die vorige trap die sterft niet uit, of die verdwijnt er ook niet per se. Die is alleen voorbijgestreefd en die kan er nog zijn en dat is leuk. En ik denk, over 50 jaar dat we interessante huisdieren gaan zijn voor computers. Of, ook nog zo een leuke quote. Dat spreekt dan ook over het uploaden van uw bewustzijn in zo'n computer. Als je de hardware kunt nabouwen en veel sneller en beter en why not. Van becoming a figment of your computer's imagination. Dat is helemaal zo.
Maar dat is dan niet dat ze helemaal futuristisch workout beginnen Ja, doen. ik krijg daar nu toch al een soort van voorafspiegeling van. Er zijn een aantal personas van mij die online leven, Mhm. die niet de echte ik zijn, maar die een fragment van mijn persoonlijkheid zijn. Ja. Op forums, op blogs. Mhm. Maar ze spreken nog niet voor zich. Ja. Maar ja, Ze zijn nog niet autonoom. Nog niet, maar kijk eens naar de... Ja, maar dat is de naam van Bart dat je nu krijgt. Mijn stokpaardje is follow the gamers en follow the porn. Ja, Daar zit de daar zit innovatie. Ja. Kijk eens naar de Viagra-spellers die nu met scraping bezig zijn. Die op het internet aan het rondkijken zijn, info pakken, remixen en iets nieuws produceren gewoon om aan zoekmachine optimalisatie te doen. Maar het idee dat daarachter zit is, waarom kan je daar ook niet betekenis gaan uithalen? En waarom zou op die manier een computerprogramma, gebaseerd op die massa informatie die er is, niet iets betekenisvol of een eigen persoonlijkheid kunnen ontwikkelen? En van de gamers wat je daar zegt, is inderdaad ook waar. Second Life, misschien al mensen van gehoord. Ja. Alleen al die massive multiplayer online roleplaying toestanden. Eigenlijk zijn dat al mensen die in een virtuele wereld leven en wonen en van alles doen en zelfs serieus echt geld neertellen voor... Ja, en die PC heeft nu ook een stuk gekocht. Dus, Ja. Ik heb zelfs gelezen een discussie over, een serieuze discussie onder belastingsspecialisten van moeten een belasting heffen op virtuele grond? Goeie vraag, hè? Want als je dat verkoopt, dat is echt geld waard, dus dat is inkomsten als je dat verwerft. Dus eigenlijk zou je belasting moeten betalen. Ja, maar Maar de vraag is, moet je dan in virtueel geld belasting betalen? waar leg je het, hè? Ja. Tussen een overschakeling tussen virtueel en echt, of ga je effectief in die wereld? Maar dat is dus ook zoiets waar dat ze zo wel wat naar hinten, maar niet echt veel over schrijft. Misschien in het tweede deel, want de Singularity, ik ben nog maar aan de helft en ik ben alleen maar overtuigd. Regeringen zijn eigenlijk ook een soort van die dinosaurussen, van die mega-organisaties die zijn opgebouwd omdat ze geweld, als je dat in een monopolie en een grote structuur kun je dat nu eenmaal veel kostefficiënter toepassen. En dus zo zijn regeringen ontstaan, koningen die meer zwaarden en soldaten hebben dan de andere koningen en ik ga niet belastingen heffen en jij niet. En dat is veel efficiënter, want dan, maar ja, als de mensen zelf sneller en meer, ze gaan dus gewoon in kringetjes rond de regering, Dat is nu al, hè, bij belasting. met belastingen. Dat is de nationale sport in België, maar denk wat er zou gebeuren over 10 jaar als we artificieel intelligente belastingsbrief-invulsoftware hebben. Die rechtstreeks met de belastingadministratie via elektronisch belastingingifte aandient toestanden. Dat werkt ook omgekeerd. Ja. Die gaan natuurlijk ook antifraude, maar Wat je eigenlijk zegt is... je hebt een army of Davids, je hebt 10 miljoen van die mensen die proberen het systeem te... En je hebt maar één systeem dat ze er tegen moet wapenen. En als er één een maniertje vindt voor... Dat verspreidt zich razendsnel in. Open source idee. En dan die andere, de Accelerando, die boek van Charles Stross, dat is eigenlijk gewoon een roman, maar best wel geinig, omdat hem, dat is pure science fiction natuurlijk, maar hij beschrijft zo wat er gebeurt met zo'n singularity. Het begint heel normaal nog, zo met een of andere venture philanthropist, noemt hij het. Dus een soort venture capitalist die gratis keigoede ideeën uitdeelt aan mensen en aan start-ups die daar stinkend rijk worden. Die vent vraagt geen geld, maar die krijgt gewoon zoveel goodwill dat hij eigenlijk overal gratis de laatste gadgets en techsnufjes. Het is een soort de natte droom van een blogger, want de mensen zelfs, wat die Nokia 191 kan nog veel beter, zit gewoon in zijn bril. Dus hij stapt in Amsterdam van de trein en kijkt, hij ziet een duif, trekt er een foto van, zwiert op zijn blog, terwijl hij naar het café wandelt waar hij de mensen moet ontmoeten. Zo begint een boek. En het gaat altijd maar verder en verder met AI en totdat dus gewoon, het einde van een boek is heel het zonnestelsel omgezet in materiaal dat berekeningen aan het uitvoeren is. Dus het is eigenlijk één megacomputer geworden. Er zijn nog een paar mensen die dat in een baan rond Jupiter in vluchtelingenkampen leven. Maar wel vluchtelingenkampen waar het dus geen honger, geen ziekte, geen niks. Naar onze maatstaven zijn die mensen stinkend rijk. Dan naar de maatstaven van de wereld zijn die eigenlijk zo erg als de straat. Dus zelfs dat is relatief. Ik weet niet hoe laat dat is, maar ik denk dat er... Het is nog 4 minuten. Ja, ik weet niet, waarschijnlijk zijn er nog mensen die dat vragen. Ik heb ook een interessante boek gelezen, een
tijdje terug door iemand die Artificial Intelligence dokter, AI, of en het was een roman, ook daarover, over het feit dat een computer, wat jij daar juist beleven en wat dat eigenlijk vanuit het brein van een computer wat dat hij zou doen, logischerwijs. Hij is geprogrammeerd om kennis te vergaren, dus hij gaat overal gaan zoeken in die... Het leukste van dit boek ook, mijn Hardy was van dus de 70's stond nog niks. Dus in plaats van 0 en 1, zwart-wit, moet hij grijswaarde kennen. En het boek begint met de puberteit van de computer, dus dat hij geschreven in schrijven. En dus het project stort heel veel geld. En om zich in te dekken, omdat ze wel de stekker uitleggen, zegt hij van, ja maar, ik ben de godcomputer, ik ben de one, het groot overkoepelend denkorgaan. En hij beweert dus dat hij gaat kunnen alles, heel de wereld voorspellen. En ze steken daar dus heel veel geld in, zodanig veel dat ze het niet meer kunnen terugtrekken. Dus een beetje like SAD. Dus zoveel geld in. Dus, maar uiteindelijk kan hij alles voorspellen de dag nadat het gebeurd is. En dat is zo. Ja. Dus een magnifiek boekje. Ja, in een van een Douglas Adams boek hebben ze ook zoiets van een computer die ze aanschakelen van één dag en from I think therefore I am. In one day it got as far as deducing the existence of income taxes and then they switched it off. Gaat iedereen die boeken publiceren op zijn blog of op de wiki? Dat we die kunnen... Jij doet dat ook, jij doet ook een boek? Ja, ik ben er. Ja. Ik wil toch nog één dingetje vermelden en ik kan het niet laten hebben vanuit mijn achtergrond. Wat die exponentiële groei betreft en toestanden. Ik ben toch fier dat de groei van het aantal blogs wereldwijd dat die ook zo'n curve volgt volgens technologie. Dus alle 6 maanden verdubbelen we nog. En het gaat nog sneller gaan en zo. Which is nice als je je brood verdient met je. Goed, dankjewel. Alleen voor een niet voorbereide presentatie, dat is slecht hè. Altijd op de iets gaan, maar dat je het onderwerp niet, dat geen bel doorrinkelen, dat valt nooit tegen.